kleinste dorp van Texel is De Waal. Dit dorp ligt centraal gelegen tussen Den Burg en Oosterend. Het is een rustig, landelijk dorpje met een echt Texelse sfeer. Net als de andere Texelse dorpen is De Waal gebouwd op een ophoging in het landschap. De Waal dateert uit de 12e eeuw en er zijn nog prachtige historische huizen en boerderijen zichtbaar. Het silhouet van het dorp wordt vooral bepaald door de toren van de Waalder Kerk. Deze kerk is in 1945 tot de grond toe afgebrand ten tijde van de Russenoorlog, maar is in ere hersteld. Een van de toegangswegen van de Waal is via de Bomendiek. Dit is een van de oudste dijken van Texel. Dankzij de centrale ligging is de Waal een knooppunt van allerlei fietsroutes. In de directe omgeving van het dorp bevindt zich de polder Walenburg met zijn kenmerkende watermolentjes. Deze polder werd in 1448 aangelegd op een hoge zandbank. Nu is het een prachtig natuurgebied vol weidevogels.